Nee, ze willen net in voor een telt. Maar de viskers willen eerst wel even goed in de kunde komen met deze glazieltjes uit Frankrijk. Dus wij bestellen een aantal kilo's. En ja, wij willen zeker weten dat de zoveel in 100 kilo zit. Dus er zit meestal 3000 tot 1000 glazieltjes in een kilo. En ja, dan kunnen wij een beetje berekenen wat we inkochten en dat die gewichten kloppen. Want ja, er zit wat ijs bij. En ja, als er wat meer ijs in gooien, ja, wat minder ijs, dat scheelt nogal vanzelf. En dat is duur goed, dus ja, dat moeten wij wel controleren. Het is voor de iel dreig om van zee Friesland in te komen. Daarom wordt er al 8 jaar op deze wijze iel uitzetten. En dat vernemen de ielviskers. In de praktijk vernemen wij een soort dat er een heel soort jong spul of liedspul net goed voor consumptie of nog net geschikt voor consumptie, dat gooien we wel weer om. Dus in het begin van de zomer gaat de helft van je vangst een aantal weer om. Dus dat is een heel positief ding. De iel is hier door heel Friesland verdeeld. Beroepsviskers hellen haar een pad op. En zoveel beroepsviskers binnen er net meer. Ik kom hier van de Lemmer en in rond 1900 wien hier in Lemmer 204 visvergunningen. Dus er wien alleen al in Lemmer 204 viskers actief. En nu binnen er nog 11 binnenviskers in Friesland, in heel Friesland hoor. Dus die bedrijfstak wordt nooit meer zo dat het wist is. En dat is maar het onttrekken van iel. In die mate zou dat doet dus iets gebeuren, dat komt nooit weer.